Oké, mijn kleine, prachtige pasteertjes. Het is tijd voor Papi Lingo les met Tio Derl. Ja, Tio Derl vandaag, want vandaag is deze aflevering voor alle kleine, lieve pasteertjes die Papi Mens willen leren. Oké, Papi Mens is ook van jou, dus als jij het wil leren, gaan we nu beginnen. Meeting mag die bij Hunga Pafo. Mag ik buiten gaan spelen? Als je buiten wil gaan spelen, snap ik, natuurlijk wil je buiten spelen. Maar dan vraag je aan mama en papa, meeting mag die bij Hunga Pafo? Volgende. Kiko mi por yuda kune. Waarmee kan ik helpen? Tuurlijk kun je helpen. Je wil gewoon je best doen en erbij horen. Dus als je wil helpen, vraag je aan mama en papa. Kiko mi por yuda kune. Oké? Volgende. Mi por hasie mi mes. Ik kan het zelf doen. Tuurlijk kan je het zelf doen. Je bent knap, je bent slim, je wilt het graag proberen. Dus als je het zelf kan doen, zeg je mi por hasie mi mes. Oké? En als laatste, Masha danki. Heel erg bedankt. Masha danki mama, Masha danki papa, Masha danki Tio Derl, Masha danki voor iedereen. Altijd beleefd zijn en zeg je Masha danki. Dus als jij een prachtige pasteertje bent en je wil Papiamento leren, kan je hiermee beginnen en oefenen. Oefenen met mama en papa en doe je best, want Papiamento is ook van jou.